In deze video gaan we het hebben over een kind met een stridor. Een stridor is een hoorbare ademhaling, veroorzaakt door een obstructie in de luchtwegen. Een obstructie in de hoge luchtwegen geeft een inspiratoire stridor en een obstructie van de lage luchtwegen doorgaans een expiratoire stridor. Als er een in- en expiratoire stridor wordt gehoord, spreek je van een bifasische stridor. Dit wijst op een ernstige luchtwegobstructie. De differentiaaldiagnose bespreken we aan de hand van de anatomie. Een corpus alienum kan een obstructie veroorzaken in alle gebieden, afhankelijk van de grootte. Bij 3/4 van de kinderen gebeurt dit tijdens het eten. Let extra op risicovolle voorwerpen, zoals magneten, knoopcelbatterijen of scherpe voorwerpen. Obstructies in het supraglottische gebied zijn vaak acuut van aard en ontstaan door bijvoorbeeld zwelling bij een ontstekingsreactie. Een tonsillitis, peritonsulair of retropharyngeaal absces kan zich presenteren met een inspiratoire stridor. Hierbij staan keelpijn, koorts en algehele malaise op de voorgrond. Anafylaxie en angioödeem presenteren zich meestal met een progressieve acute inspiratoire stridor. Vanwege de hoeveelheid zacht weefsel in dit gebied kan de zwelling snel groot worden en leiden tot een ernstige luchtwegobstructie. Een epiglottitis is een ontsteking van het strotklepje en wordt meestal veroorzaakt door de bacterie Haemophilus influenzae type B. In 1993 is in Nederland de vaccinatie tegen deze bacterie ingevoerd. En dit heeft ertoe geleid dat een epiglottitis nog maar zelden voorkomt. Bij niet gevaccineerde kinderen staat deze diagnose hoger in je differentiaaldiagnose. Een epiglottitis presenteert zich met een snel progressieve inspiratoire stridor. Verder zie je koorts, kwijlen en dyspneu. Het is ernstig aangezien de zwelling binnen enkele uren kan leiden tot een volledige afsluiting van de bovenste luchtweg. Het kind is vaak angstig en neemt een typische houding aan, helemaal rechtop in de sniffing position, met het hoofd een klein stukje naar achter gekanteld. Kijk hierbij niet in de mond bij het lichamelijk onderzoek. Daarmee kan je de obstructie verergeren. Creëer juist snel een rustige sfeer in de kamer. Dat is belangrijk. Bij neonaten en zuigelingen is een laryngomalacie de meest voorkomende oorzaak van een inspiratoire stridor. Er is sprake van een onrijp en verzwakt strottenhoofd, waardoor de larynx collabeert bij de inademing. De presentatie kenmerkt zich door een gierende of kakelende inspiratoire stridor. Congenitale afwijkingen zoals malformaties of een tumor kunnen door verdrukking een toenemende stridor veroorzaken. Dit is een indicatie om door te verwijzen naar een kinderlongarts of een KNO-arts. Een obstructie in het gebied van de glottis of subglottis geeft een inspiratoire of een bifasische stridor. In het glottische gebied kan een stembandparese of een congenitale afwijking van de larynx, zoals een kieste, stenose, strottenhoofdspleet of larynxweb, voorkomen als oorzaak. In het subglottische gebied kan een acute stridor veroorzaakt worden door een laryngitis subglottica, ook wel bekend als pseudokroep. De meest voorkomende verwekker hiervan is het parainfluenzavirus. Deze infectie kenmerkt zich door een rhinitis, gevolgd door een toenemende blafhoest met subfebriele temperaturen. Daarnaast zie je dyspneu, heesheid met toename van de klachten in de avond en in de nacht. Andere oorzaken van een acute stridor, veroorzaakt in het subglottische gebied, zijn een bacteriële laryngotracheïtis, een virale laryngotracheïtis bronchitis, trauma of een subglottische stenose. Een obstructie in de onderste luchtwegen geeft doorgaans een expiratoire stridor. Denk bij een expiratoire stridor aan anatomische afwijkingen, zoals een tracheomalacie, een bronchomalacie, een tracheo-oesofagale fistel, een congenitale stenose of compressie door een tumor of een vasculaire sling. Bij een acute expiratoire stridor moet er verder worden gedacht aan een bacteriële tracheïtis of een corpus alienum. Voor de volledige differentiaaldiagnose verwijs ik je graag naar de video dyspneu. Vraag bij de anamnese wanneer de stridor wordt gehoord. Bij de inademing, de uitademing of bij beide. Wat is het moment van het ontstaan en het verloop van de stridor? Zijn er mogelijk uitlokkende factoren, zoals voeding, allergieën of een bepaalde houding? Het is belangrijk om bij jonge kinderen goed te vragen of er mogelijk iets is ingeslikt. Breng bijkomende klachten in kaart, zoals koorts, hoesten, heesheid, neusverkoudheid, huiduitslag of voedingsproblemen.
Bij een zuigeling wordt in de familieanamnese specifiek naar aangeboren afwijkingen van de luchtwegen gevraagd. Een mogelijk alarmsymptoom is angst. Denk bij een angstig kind dat rechtop in bed zit te kwijlen en niet meer goed wil drinken aan een epiglottitis. Denk bij een acute progressieve stridor aan een corpus alienum, een anafylactische reactie of een ernstige laryngitis subglottica. Bij een suf kind met een versnelde ademhaling kan je een infectieus probleem overwegen. Bij een niet-acute progressieve stridor moet je meer denken aan een tumor of een anatomische afwijking. Klik voor het lichamelijk onderzoek op de video Lichamelijk onderzoek van de longen. En let op, bij kinderen met een verdenking op een epiglottitis wordt er dus geen keelonderzoek met spatel verricht. Het klinische beeld is meestal voldoende om een juiste diagnose te stellen. Als er verdenking is op de ingestie van een corpus alienum met een stridor, wordt er wel een X-thorax verricht. In principe zijn alleen radioopake corpora aliena zichtbaar. Bij een verdenking op een anatomische afwijking kan naast een X-thorax door een specialist besloten worden om een CT of MRI-scan te verrichten, voor meer informatie over de afwijking. Als er sprake is van een acuut bedreigde ademweg, moet er een arts aanwezig zijn die eventueel kan intuberen. Daarnaast behandel je gericht op de werkdiagnose. Zo geef je bij een anafylaxie zo spoedig mogelijk adrenaline intramusculair met een EpiPen. Bij aspiratie van een corpus alienum kan men, indien een kind niet meer effectief hoest, rugslagen geven en uiteindelijk de Heimlich-manoeuvre uitvoeren. Bij een laryngitis subglottica wordt de behandeling afgestemd op de ernst. De ernst wordt bepaald door middel van de Westlich-Krupp-score. Elementen van deze score zijn de aanwezigheid van een stridor, de mate van intrekkingen, het inkomen van ademgeruis en bijgeluiden, de kleur en het bewustzijn van het kind. Over het algemeen is een laryngitis subglottica self-limiting. Als de Westlich-Krupp-score onder of gelijk aan 5 is, kan dexamethasondrank worden gegeven voor afname van de zwelling. Is de Westlich-Krupp-score hoger dan 5, dan geef je dexamethasondrank en eventueel ook adrenalineverneveling. Hier volgen 3 take-home messages. Een obstructie in de hoge luchtwegen geeft een inspiratoire stridor. Een obstructie van de lage luchtwegen geeft doorgaans een expiratoire stridor. Een corpus alienum kan obstructie veroorzaken in alle gebieden, afhankelijk van de grootte. Als er sprake is van een acuut bedreigde ademweg, dan moet er een arts aanwezig zijn die eventueel kan intuberen.